Ik heb een quote nog die ik wilde voorleggen uit dit boek. Dit kan niet waar zijn, van Joris Luijendijk. Heel goed. Heb je natuurlijk gelezen. Ja, dat sluit wel een beetje aan, dus op zich denk ik dat je het wel mee eens bent. Maar ik vind het dus, voor mij is het een beetje een soort quote die ik... een soort motto waar ik wel veel aan heb gehad. Ook in het werken aan de zaak Shell. En het gaat als volgt. De Amerikaanse schrijver Ron Rosenbaum heeft eens opgemerkt dat de meeste journalisten diep in hun hart Freudianen zijn. Net als de grondlegger van de psychoanalyse geloven journalisten dat de belangrijkste dingen in de wereld verborgen worden gehouden en met veel speurwerk, dan wel therapie, moeten worden blootgelegd. Vervolgens geloven journalisten, net als Freud, dat het aan de oppervlakte brengen van die schokkende zaken tot genezing en herstel leidt. Het klassieke model is Watergate. President bespioneert zijn tegenstanders, journalisten onthullen dit, president moet aftreden, het systeem klopt weer. Het is een mooie theorie, maar waar hij dus over schrijft, de mondiale financiële sector lijkt die niet op te gaan. De belangen, conflicten en perverse prikkels binnen de sector liggen namelijk al lang bloot. En dat vind ik dus zo'n mooie gedachte, dat je dus misschien wel als journalist in deze tijd, in deze eeuw, dat het niet meer alleen maar gaat dus over het graven en naar boven eigenlijk brengen van smoking guns en zo. Maar dat eigenlijk dus al ook door natuurlijk nieuwe media, internet, er ligt al heel veel, ligt er eigenlijk allemaal. En het is misschien wel veel meer de taak van een journalist om dat wat er ligt, om dat op zo'n manier in kaart te brengen dat mensen dus gaan zien hoe verknipt het systeem is. Dus precies. Het is niet meer dus de fout in het systeem ontdekken en dat onthullen en dan klopt het systeem meer. Maar het is meer eigenlijk ook laten zien hoe het systeem dus op bepaalde manieren, bijvoorbeeld institutioneel racisme, produceert. En daarin, als je die gedachte natuurlijk doorzet, dan krijg je allerlei andere vormen van journalistiek. Ja. Dus dan krijg je niet meer het klassieke graaf- en speurwerk, maar dan krijg je veel meer eigenlijk verhalen, zeg maar journalisten die dus systemen, zoals ik vind dat Joris Luijendijk ook in dit boek onder andere doet, die eigenlijk systemen blootleggen en dan niet alleen maar dus signaleren, maar ook duiden en door bepaalde verbindingen te leggen laten zien hoe we in een impasse zitten of hoe het systeem zich heeft vastgedraaid. Ja, wat ik daar heel mooi aan vind is dat je inderdaad het stukje van gewoon ik ga informatie aanleveren aan de lezer en daarmee is alles goed. Dat is ten eerste niet waar. Maar ten tweede, als je alleen maar dat doet en je vergeet het na dat hele stuk waar jij het nu over hebt, die complexiteit uitleggen, de systemen blootleggen, dan kan je misschien zelfs wel meer kwaad dan goed doen met dat kleine stukje informatie wat je levert. Omdat het dan ergens ligt, klaar voor desinformatie-actors om iets mee te gaan doen. Klaar om gewoon een complete invulling aan te geven die die complexiteit helemaal kapot maakt. En het is denk ik daarmee misschien wel een van de gevaarlijkste dingen ever. Om gewoon pure, hele seksjournalistiek te leveren zonder de verdieping in te durven gaan. Waar wij dus achter kwamen, als we het dan ook hebben over systemen blootleggen, dat we hebben dus voor de zaak Shell hebben we eigenlijk 5 perspectieven onderzocht en een monoloog voor geschreven. Dus Shell, die staat dan voor het bedrijfsleven. En eigenlijk legt Shell schuift de schuld in de klimaatcrisis door naar de consument. En de consument legt eigenlijk de verantwoordelijkheid bij de overheid. En de overheid wijst naar de burger en de burger naar toekomstige generaties. En zo, wat ik van tevoren, toen ik aan de zaak Shell begon met het researchen en het nadenken erover en het schrijven van die teksten, had ik nooit eigenlijk gezien. En dat gebeurde dus toen al die acteurs eigenlijk die hoofdrolspelers gingen representeren en achter elkaar gingen zeggen, zag ik ineens dat de klimaatcrisis dus eigenlijk een verantwoordelijkheidscrisis is. Ja. En dat dus iedereen zijn verantwoordelijkheid naar iemand anders doorschuift. En dat is aan de ene kant een hele wanhopige constatering, maar ook een hele hoopvolle. Ja. Omdat toch veel mensen de klimaatcrisis of klimaatverandering als een soort onstopbare kometie die op ons afkomt. Maar als je het bekijkt als verantwoordelijkheidscrisis, dan betekent dat ook dus dat het een probleem is dat bij ons ligt en dat wij kunnen aanpakken. En ik vond het ook zo, voor mij was het zo, dat is misschien een voorbeeld ook van
het proberen die systemen emotioneel te maken, in plaats van één perspectief helemaal uit te smeren, is dat ik het ineens... Ik zag mezelf dus in dat systeem als consument de hele tijd mensen de maat nemen en op barbecues, weet je, heel ongezellig en weg met vlees. En ik was ook de hele tijd in de supermarkt zo bezig met al die verpakkingen lezen. En dat was zo'n energielek. Ik werd ook zo ongezellig en eigenlijk op een hele verkeerde manier eigenlijk in dat systeem had ik mezelf een rol toegedicht. En dat heb ik van meer toeschouwers gehoord, dat ze maar ook van Shell-medewerkers en ook van politici, dat ze zichzelf in dat systeem ineens zagen. En als dat radartje eigenlijk, wat jij ook beschrijft. En door jezelf als radartje in dat grotere geheel te zien, er gebeuren dus verschillende dingen. Volgens mij voel je een soort empathie of een soort genade voor de anderen, die je vaak ook als vijand ziet. En besef je ook dat in het leven, of gewoon in de werkelijkheid toch het heel belangrijk is dat je begrijpt wat voor rol jij hebt. Ja. En dat ik kwam er ook achter dat ik eigenlijk helemaal nooit geleerd heb wat het verschil is tussen burger en consument. En dat ik me heel vaak als consument gedraag op het moment dat ik eigenlijk als burger me moet gedragen en andersom. Ja. En dat je zo, als je dan gaat stemmen, dat je gewoon, oké, dit heb ik dan gekocht, dit idee. En als het dan verkeerd gaat, ben je heel, zeg maar, de overheid was een soort klantenservice. Ja, precies. Nee. Ja. Dus allemaal, ik denk dat zijn dingen die door dus meer die systemen, eigenlijk dus in je verhalen meer die systemen in beeld te brengen en ze ook emotioneel te maken, dat je op een hele andere manier ook je lezer of je luisteraar of je toeschouwer op een andere manier naar de werkelijkheid kan laten kijken. Ja. En de grap is dat het heel vaak, mijn werk wel vaak, dat mensen, ik krijg heel vaak de vraag, ben je nou activist of journalist of kunstenaar? En dat vind ik dus best wel altijd een gekke vraag, omdat ik mezelf helemaal niet zo als activist zie, maar blijkbaar als je dus op dit moment soort verhalen maakt die over een soort maatschappelijke kwesties gaan, ben je al heel snel een activist. Mm-hmm.